Goedenavond, het is zaterdag 2 augustus en dit is Zeeland Nu. Breskens is toe aan de 70ste editie van de visserijfeesten. Bezoekers kunnen nu nog vis en garnalen proeven in de iconische vismijn, maar dat gaat volgend jaar veranderen. De vismijn wordt afgebroken om een appartementencomplex komt daar. Dus ja, dan houdt het op. Ik ken het al van als ik kind was. Mijn ouders kwamen ook naar hier, speciaal voor de vismijn. Ik schrik ervan en de reden. Er komen appartementen. Oh my god, dat menen ze niet. Oh, dat is verschrikkelijk. Het is al even slechter in België. Het is al even slechter in België. Alle schone dingen moeten weg. Dat is jammer. Ze hebben hem weggegeven, dus dat is jammer. Dat is heel jammer. Ja, alle visserschepen weg. Vind ik heel spijtig. De organisatie gaat er alles aan doen om een nieuw alternatief te zoeken. Voor de vrijwilligers hebben ze al een plan. Volgend jaar zullen we vanuit een tent moeten gaan werken. Dus ja, dan wordt het wordt een druk jaar voor ons. Nadenken over een locatie, waffeltent. Hoe groot moet die tent zijn? Welke eisen moet dat weer allemaal aan gaan voldoen? Dus, maar goed, veranderingen dat biedt ook vaak weer nieuwe ideeën, opties, mogelijkheden. Dus we gaan daar positief mee verder en dat gaat echt goed komen. De visserijfeesten in Breskens duren nog het hele weekend. En ook onderdeel van de visserijfeesten is de havenwedstrijd. Alweer voor de 84ste keer. En hier gaan de mannen van start, 2000 meter vrije slag. En bij het eerste keerpunt is Sam de Ridder uit Zuiddorpen het snelste. Hij heeft de achtervolging van een trio. Tristan Kloet, Tom van Geels en Jan Brink zijn dat. En hier zien we de Ridder gaan. 18 jaar pas, zwemt voor de Zeeuwse kust in Vlissingen. En hij heeft al een mooie voorsprong te pakken op deze 3 achtervolgers. Nog een paar meter voor de Ridder. Vorig jaar werd hij derde, maar nu tikt hij als eerste aan in het havengebied van Breskens. Ja, ging wel goed. Eigenlijk na een paar honderd meter daar lag ik van voor, daar kwam ik eigenlijk los. En het was eigenlijk niet echt dat heel veel uitbreiden of zo, maar ik had gewoon een mooie voorsprong en ik kunnen bouwen. En bij de vrouwen is de voorsprong voor Kirsten Walraven en Jelisa Bunk met een grijze cap. En Bunk, pas 15 jaar, gaat hier als eerste aantikken. En is de snelste op de 2000 meter voor de vrouwen en Walraven wordt tweede. We hadden eigenlijk een kleine tactiek met z'n tweeën besproken met Kirsten Walraven ook. En dat ging eigenlijk zo goed als plan. En je hebt wat wind uit de haven toe. Dat was wel even ploeteren, maar het ging echt eigenlijk heel goed. Nadat we 3 weken niks hebben gedaan, op vakantie geweest en alles, ging die nog best goed. Dus tevreden. Een voetbalfeest waarvan de opbrengst naar kansarme kinderen gaat, werd vanmiddag op de Vismarkt in Middelburg afgetrapt door Danny Blind en het Jeugdeducatiefonds. Als ik kijk hier in Zeeland, zijn ongeveer 19.000 huishoudens die het hartstikke moeilijk hebben. En op de grens van armoede zitten. Ja, zijn grote getallen. Toen de meeste kinderen een bal hadden bemachtigd, begon het echt te genieten: straatvoetbal in de Pannakooi. Leuk georganiseerd ook, met Danny Blind. Ken je hem nog? Ja, de vader van Danny Blind. Ja, en bondscoach van Nederland zelf toch? Zeker. Ook de oud-bondscoach zet zich graag in voor de kansarme kinderen in ons land. Kinderen hebben recht op een toekomst die ze onderwijs geeft, die ze sport geeft, beweging, die ze liefde geeft. Ook op kunnen groeien in een veilige omgeving. Nou, dat is helaas niet voor iedereen gegeven. En al die kinderen kunnen daar niks aan doen. Maar die hebben ook een bril nodig om uiteindelijk het bord te kunnen zien. Die hebben ook een bed nodig voor goede nachtrust. En die gun ik ook dat ze naar een theater gaan en boeken thuis hebben om te lezen. Met de verkoop van loodjes en een kunstwerk van €5.000 hopen ze geld op te halen voor het Jeugdeducatiefonds. Het was gisteravond weer tijd voor de jaarlijkse finale van de Supercross in Aagtenkerken. Met de beste 27 rijders van de dag. En hier heeft dan de Belg JB de Leersnijder de koppositie meteen te pakken. En achter hem zit Mark Boot met nummer 11, de coureur uit Kamperland. Hij won al 6 keer in Aagtenkerken. En is nu alweer op weg naar zijn 7e overwinning. Want hier, halverwege koers, is het beslissende moment. Mark Boot dringt aan bij de Leersnijder en gaat hem dan voorbij.
En vanaf dat moment loopt hij uit op de Belg. Die later ook een foutje zou maken. En hier is hij al bezig aan zijn laatste meters. Hij wordt afgevlacht en wint voor de 7e keer de Supercross in Aagtenkerken. En winnen blijft voor hem speciaal. Ik ben voor veel wedstrijden niet gespannen meer, maar voor Aagtenkerken brengt toch altijd wel iets met zich mee. En ja, je hebt heel veel lokale rijders die echt gewoon, dus met Kevin ook, die proberen het al jaren. En ja, die gaat er gewoon elk jaar weer voor. En ja, het is gewoon super. Het is gewoon een super evenement. We begonnen deze dag met een aantal pittige regenbuien, waarbij lokaal veel hemelwater naar beneden kwam. Maar in de loop van de ochtend werd het steeds droger en kregen we ook regelmatig de zon te zien. Vanavond en vannacht blijft het overwegend droog en nog steeds hebben wij die opklaringen. De temperatuur loopt terug naar 17 graden langs de kust tot zo'n 14 in het binnenland en er staat een matige zuidwestenwind. Morgen start droog, maar de bewolking neemt in de ochtend steeds verder toe. In de avond passeren er frontale systemen, waardoor we periodes met regen kunnen verwachten. De maxima die liggen morgen rond de 22 graden met een matige tot vrij krachtige zuidwestenwind. Dan de vooruitzichten. Maandag lijkt er nog niet heel veel verandering in het weerbeeld te zitten en krijgen we weer een natte avond. Vanaf dinsdag gaan we de zon vaker zien en wordt het ook steeds droger. Maar pas in de tweede helft van volgende week gaan dan ook eindelijk de temperaturen weer omhoog en wordt het misschien wel weer even zomer. Tot zover Zeeland nu. Straks het nieuws van de voorbije dagen, handzaam samengevat in Zeeland de Week.